God van vrede en van vrijheid. Nu wij in deze dagen dat gelukkige moment kunnen vieren waarop de tirannie verdreven werd en wij weer vrij uit konden ademhalen, gedenken wij op deze 4e mei de ontelbare slachtoffers van die genadeloze oorlog. De miljoenen Joden, Sinti, Roma en anderen die aan de waanzin opgeofferd werden. De talloze anderen die afgeslacht werden. Allen die voorgoed gewond zijn geraakt door pijnlijke herinneringen, door het verlies van wie hun lief waren. Guerra trae odio y violencia. Millones de muri y mundo está en decadencia. Recordando esnanco amori, tur ayan nosta visita Santana nang y monumento nang. Tur gente ta purba na lubida, e dolor, e fierno, e recuerdo nang. Pero nos mestre lubida, daarom ieder jaar 2 minuten nadenken over de dingen die je wat doen. Daarom secondenlang kijken naar het onschuldige gras met het hoofd gebogen. Iedereen, ja echt, iedereen is voor 1 keer samen gezamenlijk stil. Wij staan hier vandaag en kijken naar familieleden van degenen die ons ook als Aruba gediend hebben in de moeilijke tijden van oorlog. En we kunnen niet anders dan denken aan een persoonlijkheid als Boy Ikuri. Boy Ikuri zal in de jaren voor de oorlog in Nederland toch ook hebben meegemaakt dat zijn kleur niet altijd geaccepteerd werd. Dat men soms misschien minachtend naar hem keek. Maar dat heeft Boy niet gelaten om op het moment dat Nederland en het Koninkrijk en de mensheid een persoonlijkheid moesten vinden die moed kon tonen. Die bereid was om ondanks zijn eigen persoonlijke levenservaring in het land waar hij woonde, toch zijn eigen leven opofferde om die land en het Koninkrijk en de mensheid te verdedigen tegen alle wreedheden van de Tweede Wereldoorlog. De mens moet goed zijn omdat God ons geschapen heeft om goed te zijn. Laten we dat meenemen vandaag op dit moment dat we hier gezamenlijk staan. Mogen God u zegenen.